laat me nu toch niet alleen. Weet dat je in mijn hart altijd blijft voortbestaan. Daar gaat ze. Anne, als ik jou zie ben ik niet meer bij te sturen. Anne. Alle grote hits van Clouseau op een rijtje. En dat gaan we ook terugvinden in de musical Domino, die vanaf 8 maart te zien zal zijn in de Stadsschouwburg van Antwerpen. Zo was het. En bij mij zit ondertussen Steven Rooks, Limburgse zanger. Ja. En jij bent de understudy in Domino. Klopt. Van de hoofdrol. Vertel eens, wat doet een understudy eigenlijk? Wel, een understudy is iemand die ook alles instudeert van een hoofdrol. Dat is omdat een musical vaak heel groot van opzet is. Dat is ook duur om te maken. En ze kunnen het zich niet permitteren als iemand ziek is. Ja, om dan heel de show af te zeggen. zeggen. Nee, inderdaad. Ja. Dus de keer dat in dit geval Alexander die de rol van Sam speelt, als die niet kan of als die ziek is, dan speel ik de rol. Ja. En qua repetities en zo, repeteren jullie dan gewoon samen? Krijg jij dezelfde opleiding als hij krijgt? Ja, het is te zeggen, ik sta ook in het ensemble. Dat betekent dat ik ook in ik zal zeggen, het koor zit, dat geregeld op het podium staat. Dat is niet echt een rol, maar dat is wel... Ah ja, je ziet de beelden. Ja. Je ziet hier nu, je ziet bijvoorbeeld dat meisje op de fiets, die vrouw die voorbij loopt. Hier ziet je iedereen samen een beetje. Ja. En wel, dat is best moeilijk, want, vind ik, om in het ensemble te staan. Want je moet, hier zit je mij in dat zwart. Je bent met van alles bezig. Het is meer met dans en minder met zangen in het geval van Domino the Musical. En is dat bij de hoofdrol anders? Moet hij dan wel meer zingen dan dansen? Hij zingt en speelt meer en hij danst vrij weinig. Ja. Over het algemeen is dat meestal... En ik vind het moeilijk, want ik ben ook understudy van Mark Thijsmans, die de slechterik speelt. Dus jij doet eigenlijk 2 understudies? Ja, klopt. Ja, het is gewoon... Je zit dan ook aan de kant altijd te kijken voornamelijk. Je kijkt voornamelijk naar wat... ik heb dan repetities om de ensemble dingen te doen. Dat is Frank van Laken, onze regisseur. En dus dat is het moeilijke, dat je 3 dingen moet doen. Snap je? Als je 1 ding moet doen, dan is het... Maar als ik opga als Sam, dan moet ik het net even goed kunnen doen als Alexander. Snap je? De mensen betalen een kaartje, dus ze willen niet een tweede rangs. Dus dat is best pittig, want ik ben er ook altijd, van 's ochtends tot 's avonds, terwijl de meeste uren krijgen. Hè, de hoofdrollen repeteren van dan tot dan. Word je dan ook meer betaald? Ja, daar zijn wel regelingen van, maar dat is niet om te zeggen. Nee. Toch niet, maar je moet eigenlijk 3 rollen kennen. Eentje van het ensemble in de groep, de dansen en zo. Dan moet je nog de understudy van de hoofdrol en dan nog de understudy van die Mark Thijsman speelt. Klopt. Hoe onthoud je dat allemaal? Van Mark Thijsmans kwam er pas later bij. Dus, het schijnt dat Mark Thijsman iemand is die zelfs als hij een gebroken been zou hebben, nog altijd op het podium staat. Maar, omdat dat een echte zo'n die-hard acteur is. Maar ja, hoe onthoud je dat? Eigenlijk zou je zeggen door het veel te doen, maar er is niet heel veel kans om het veel te doen. Je moet gewoon echt aan de zijkant zitten en heel veel kijken en de teksten meezeggen en af en toe. En er zijn wel repetities voorzien hoor, voor de understudies. Dus jullie, het wordt wel fris in het hoofd gehouden? Ja. We hebben net beeldjes gezien van jullie repetitie, allemaal heel exclusief. Maar we hebben ook al een kijkje gekregen in het huisje van Domino. Heb je dat zelf ook al gezien? Ik heb het toevallig vorige week gezien. Ja, want hier Alexander gaat dan, leidt eigenlijk de mensen rond. En hier zien we dan het huisje van Domino. Dat ze nog volop aan het opbouwen zijn natuurlijk. Ja, het staat in de coulissen nu in de Stadsschouwburg. Ja, en Domino wordt gespeeld door Deborah de Ridder. Klopt. Had jij niet graag de rol gespeeld van Sam in de musical? Want... Ja, ik ben dus in de op zoek naar wedstrijd. Bij Domino de Zoektocht ben ik tweede geworden. Dus de eerste, de winnaar, kreeg de hoofdrol. Dus ik deed natuurlijk mee om te winnen, maar... Ik ben blij dat ik alsnog mee kan doen. Ja, is dat zo? Is het geen pleister op de wond? Je hebt liever 6 juiste cijfers dan 5 juiste cijfers. Hè, dat is een mooie vergelijking. Ja, dat is toch zo. Hè? Ja. Je doet mee om te winnen, maar ik ben blij dat ik toch de kans krijg om met al die mensen samen te werken. Want voor hetzelfde geld zat ik ook van dat is gewoon helemaal niet. Dat is nog, Maar het grappige is een beetje, want jij bent het dan uiteindelijk niet geworden, maar als je dan, er stond laatst een foto in de krant van Domino en dat bij jij sprekend, dat je denkt van... Ja, ik was ook geschrokken, maar blijkbaar heeft kleding en griem... Dus kijk, voilà, dus dit ben jij niet. Dit ben ik niet, nee. En toch lijkt je er wel heel veel op. Ja. Dus dan denk ik bij mijn eigen, waarom hebben ze dan niet gewoon voor Steven gekozen? Kom. Als jij nu eens een keer belt. Ah, wel, ik ga een keer bellen, niet dat dat veel gaat uitmaken, want dat is allemaal... Ja, goed. Ja, Alexander doet het trouwens heel erg goed. Hij is heel anders dan ik, behalve nu. Wat zijn de grote verschillen?
Hij is onopgeleid en hij heeft een heel erg grote naturel over zich heen. Ja. Snap je? Hij doet Maar je alles. hebt toch ook het naturel als ik jou zo zie? Ja, dat denk ik wel. Maar ja, we zijn wel andere personen. Zingt hij beter? Anders. Het lijkt ook niet op elkaar. Allemaal politieke antwoorden, hè? Dat je Ja, aan het maar geven bent. weet je wat het is? Het is niet te vergelijken. Als ik had verloren tegen bijvoorbeeld een Pieter van Nieuwenhuizen, die derde werd in de wedstrijd, Ja. dat was ook een musicalacteur. Dan had ik het moeilijker gevonden, omdat hij ongeveer dezelfde achtergrond als ik had, snap je? En ik kan mij niet vergelijken met Alexander, omdat hij is totaal... En ook, ik ben blij dat als ik opga, als mijn rol, ik doe het ook op mijn manier. Voilà. Ik hoef het niet na te doen of zo. Dat scheelt ook al veel natuurlijk, hè? Het is niet zo lang geleden, het lijkt een ver verleden. Ze heette Domino, of ze noemde zich zo. En zij had in haar ogen het blauw van regenbogen. Ze hield niet van Clouseau, wel van Mozart en zo. En bij het ochtendgloren was ik al lang verloren. Het was echt goed raak. Ik heb een vreemde smaak. Ze is niet lang gebleven, heeft geen adres gegeven. Ze heette Domino, Domino of zo. Ze hield van verre landen, van godverlaten stranden, van wachten op Godot. Zij had cultuur en zo. Er was iets in haar haren, het is moeilijk te verklaren. Het leek wel maneschijn, het moet mijn verbeelding zijn. Dan zei ze, ik vergeet je. Ze lachte zelfs een beetje. Jij komt er wel doorheen, jij redt het wel alleen. Het was hard om te verduren, maar ik ging door hetere vuren. Ze heette Domino, Domino of zo. Ze zeggen dat ik taai ben, dat ik een echte haai ben, maar dat lijkt alleen maar zo. Vraag maar aan Domino. Ik heb in heel mijn leven om niemand veel gegeven, maar wel om Domino, Domino of zo.